en buiten het Koninkrijk der Nederlanden. Om, hoe donker en moeilijk de tijden ook zijn, te blijven vertrouwen. Net vergeten. Met name het deel in het beeld in de Tweede Wereldoorlog. 24 weken lang Else Tongesdieting van Saus bij Radio 1 horen. Presentatie Geert van Thun. Goeien en welkom bij aflevering 20 van Net vergeten. Verleden week hebben wij praten met Sus Wassenaar, Ben van een NSB-huid. Jong praten over een fenomeen dat benamelijk aan het eind van de oorlog actueel was. De opvang van mensen uit gebieden die het voor de inwoners net meer veilig waren. De evacuees dus. Ook de gemeenten het beeld in Menamerdeel kregen te maken met inwenning van mensen die men totaal net koer. Vanuit het zuiden van het land kwamen honderden mensen naar de gemeenten om onderdak te vinden. Aflevering 20 van Net vergeten, jong dus over evacuees. Televisie joe te die. Beelden van massas mensen op een vlecht voor oorlogsgeweld. Of op ziek naar gebieden, werd wel eten wezen zal. Het is mijn voor te stellen dat ik Nederland deze beelden kennen had en wel in de tijd tussen 1940 en 1945. De eerste evacuees wienen de oerlebenden van het bombardement op Rotterdam. Die hingen geen huis en hut meer. Later kwamen daar de bewoners uit de kustgebieden bij. Toen de Duitsers het nederigden om de verdedigingswerken aan te lezen, waren zij sommeerd om een oorsonderdak te vinden. Na het gebrek aan eten toenam, kwamen benamelijk de bijen uit de Ronestad naar de noordelijke provincies om aan te sterken. De grootste stroomlikwals kwam op gang na de landing in Normandië en de slag om Arnhem, september 1944. Alleen al in Menamerdeel en op het beeld binnen haast 2000 evacuees opvang uit de steden als Venlo, Roermond en Arnhem. De gemeente kreeg van de bezetter de opdracht de opvang te regelen. Er kwamen evacuatiecomité's, grote ronden als squal- en gymnastieklokalen waren broekt als een eerste opvang. De evacuees kregen daar een meal eten en ze waren medisch-hygiënisch onderzocht. Wat vaak ontluizen ten gevolg hier. Verder werd er dan een adres zocht. De vlechte gezinnen waren verdeeld door gastgezinnen. Ouden en bijen, broertjes en zusjes waren vaak van neetskaat en op verschillende adressen onderbracht. We praten hier over evacuees met 3 mensen. Mevrouw Minke de Vries van Wieren, bijna op 17 juli 1915, kreeg in februari 1944 een ban van alweer uit Vlaardingen in een huis. Dit ban, mij niet die te weg, zo toch tragische omstandigheden maar een kwartskofke bij de familie de Vries wezen. De heer Wiel Bouten is bijna op 27 december 1924 in Sittard. In januari 1944 waren de gezin Bouten, toen wij het in Venlo, uit haar huis verdreun naar een razzia. Na een lange tocht kwam Wiel Bouten aan in zijn tannen, werd hij bij 3 gezinnen wennen had. Het langst bij de familie Lond. De heer Bouten wennet op dit stuit weer in Venlo en vertelt Joen in Net vergeten zijn verhaal. En we praten met Tere de Vries, doet hij iets haardonderwijzer van de christelijke legerskwallen in Menaam en 14 dagen verlien ek al te gast in dit programma. De heer de Vries werd door het gemeentebestuur aangewezen om zitting te nemen in het comité van ontvangst van evacuees. En dat comité moest er onder andere verzorgen dat de evacuees al jaren pleegd worden in gezinnen in Menaam. En de heer de Vries heb ik onder de telefoon. Goeie de Vries. Goeie. Waarom zeggen op het comité van ontvangst van evacuees? Kun je nou zeggen dat de opvang van die mensen hier in Menaam goed te regelen weer? Nou, dat gewoon wel aardig. Ja. Ik zou zeggen dat gewoon net beter. Maar het was natuurlijk wel eens moeilijk om de mensen te plak te brengen. Want ja, iedereen kon net een soort evacuees hebben. Het weer zo. We kregen in begin november kregen we van het jaar 44 kregen we bericht van de gemeente, burgerlijke gemeente, op de zitting nemen we in het comité voor evacuees. Nou, dat heb ik toen ondernomen. Want het weer zo, mochten er evacuees komen, dat ze dan direct onderbracht waren in squallen en dan later bij de burgers.
Want er waren natuurlijk net de orengrote gebouwen met z'n oors onder het dak gebracht voor de koning. Nee, om hoeveel mensen giert de Vries? Ja, dat wist men net vooral. Ik denk dat het volgende oor zo'n goed 100 mensen. Er moesten dan de helft van in mijn squallen, in de CVO-squallen. En de andere helft moest dan naar de openbare squallen. Nu weer er in november al, zoals ik zei, waar er al praten dat er evacuees komen zo uit Limburg. Dat wie trouwens weer al honger-evacuees komt uit verschillende steden. Dat weer vooral bij, maar die hier nog vlak bij de verschillende burgers. Maar in november groeide het al, daar zullen wel evacuees komen. Maar efter al bleek dat het, loze alarm weer, er weer natuurlijk wel wat aan het knikken. Want het weer daar in het zuiden van het land, daar dreigen de Duitsers, dat ze zo'n die mensen daar evacueren naar Duitsland daar. Maar enfin. Ja, mag ik je vragen, Josijn, kijk, wij wisten net hoeveel mensen er kwamen. Nee. Dat maakt het opdracht net makkelijker, denk ik. Nee, want, dat maakt zeker de opdracht net makkelijker. Nee. Toen ze kwamen, toen moesten wij zeggen, nou ja, Saffelen kan ik, zal het hebben. En Saffelen kan naar de Jippenbieren squallen. Ja, nou moesten er, je zei het al, het wie min of meer loze alarm in november. In januari kwamen er wel evacuees. Ja. Je brachten dus die mensen onder in de squallen, maar je moesten ook bij de inwoners van mijn naam terecht om Ja, te zijn. dat weer alle van weer te regelen. Hè? Ja, hoe dien je dat trouwens? Je hebt geen dwarken om te zien wat... Ja, door en door wat er bij ons rond. Ja. En er waren opgeschreven hoeveel evacuees men eventueel hekken. En er was natuurlijk wel rekening mee houden met orden vandaag. Dat die natuurlijk net even evacuees hekken en alleen nog staan. Dat weer vaak ook erg moeilijk. Maar zagen wij dan een heel richtje mensen die eventueel evacuees herbergen konden. Ja, dan kan ik me voorstellen dat er mensen bij wie die zijn van ja, we hebben zelf al een groot gezin, we hadden zelf ook net zo makkelijk, wij willen dat net. Ja. Ben je die mensen tjenk aan? Zulke ben ik ook komen. Die zijn, zat ze passen, zeiden waar groeten in november al de zo'n evacuees komen. En er waren nou mensen die dachten, denk zo, dan ben wij er ook bij. Dus nou nemen wij maar honger-evacuees die zijn komen uit Amsterdam of Rotterdam of uit Den Haag, wat dan ook. En die zitten nou vol. En ja, dan kwamen we daar, maar er was varentijd en daar varentijd, want er zijn je moeten rekenen op zoveel evacuees. Dan zeiden ze, ja, maar dat kan het, we zitten vol. Nou, ja, dan moest men wel eens eventjes raar uitbroeken. Ja, ik heb begrepen dat Jodeman wie in dit de moeilijke gevallen van je rekening nam, klopt ja, dat? Dat moest wel. Ik wel eens 3 keer, nou ja, als je ze net herkennen, dan moet je met eruit. En de evacuees komen erin. Dat weer grove taal, hè? Ja, dat weer knappe taal, maar ja, het helpt wel. Ja. Ja. Ik wil even weer omkeren naar de squalnek met die mensen opvangen werden. Bij jou in de klas, daar kwamen 10 men met baby's, hè? Ja. Serieus, de 21 januari kwam de eerste zending, zeg maar. Die mensen kwamen eigenlijk al uit Limburg. En die weten al haast een week onderwijs geweest. En die hier al die tijd verbleven te houden in Veewijn. En toen je kwam de 21 januari, dat weer een vreselijke koude dag, dan moesten de mensen die dan hinder en wijn heen, moesten ze ophellen uit Leeuwarden. En toen ze hier aankwamen, ja, dat weer een brok ellende om te zien. Ja. Maar wij hielden de kachels warm. En de baby's die we zien, die waren ondergebracht in mijn lokaal.
En ja, ze hadden eigenlijk niks bij hen, want ze moesten al uitvluchten. Ik geen vluchtkoffer dan ik. Dat is die een gelukkig vrouwje uit mijn naam kleren om bij de verschillende mensen langs te gaan. Om ja, babykleren en ruften en alles wat een baby nodig heeft op te wandelen. Ja. Nou wie er al net zou vallen, maar wat ze hier, dat doen ze. Daar moet ik hen nog eigenlijk dankbaar voor wijzen. Ja. Nou is een bekend begrip, heb ik begrepen in mijn naam West, de Leeuwenzaan. Dat wie een apart gebouwtje, boeten mijn naam. Daar moesten de mensen in die het luizen heen. Ja. Zie, die mensen die we hier in de school, die konden daar nou steeds maar 3 jaar blijven. En dan waren ze onderzocht door de dokter. En wie die keurde die hun goed, dan waren ze onderbracht bij de verschillende burgerijen, zeg maar. Die op een briefje die in de saffel en de worden saffelen. Maar er waren ik enkele, die zitten zo onder de luis en skurft en wat orenziekten, dat die komen natuurlijk net brengen bij de burgerij. Dat kon het. Nu stier daar onder mijn naam, aan de Belsemerdiek, dus die een barak, die in de Duitsers in zijn broek, maar die weer nou leeg. En die is toen kleermaken om zulke mensen op te vangen. Die kwamen daar eigenlijk in quarantaine, zat men dat dan neemt. Ja. En ja, dan waren ze steeds onderzocht door de dokter. En wanneer ze dan weer opknapt werden, dan waren ze onderbracht. Maar ja, dat ging vaak ik op mijn moeilijkheid gepaard. Want serieus, als je daar een PWI houdt, die oren die werden dan net makkelijk. Zei, wanneer komen wij in de beurt? Ja, en dan wie een jodeman die zei maar van, sorry, nog net. Nee, daar binnen ik wel eens mensen, die hebben mij driegen dat ze, maar met alle rekening zo na de oorlog, maar enfin, ik heb de rekening heb ik nog net gekregen. Dat. Nee, je bent al oer en 90, dus die krijg ik dan meer, denk ik. Nee. Even zien naar die evacuatie. Er komen plotseling een heel gruttal mensen, vreemde mensen in het dorp met naam, die werden onderbracht bij de gezinnen. Had dat problemen opsmitten? Ja, tuurlijk, dat was ook alles ruzie en dan moest je erheen om wat vrede te stichten. Dat lukte soms, maar ja, soms ik maar erg volle moeite. Ja. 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 En het is ik wel eens zo, dan moesten ze veroordelen. Dan die ene hierheen en de hoor daarheen. En het is natuurlijk voor de meesten ontzettend moeilijk, want de banden die waren vaak onderbracht bij oorgezin. Maar ik heb begrepen, er zijn echt vreugdeskippen van het levensluiten. Dat is zo. Daar binnen uit voortkomt, ik geloof dat er 3 jongelui binnen die ben trouwd met een evacuee. Ja. Dus dat is vreugdeskip voor het leven. Ja. En hoor ik wel, dat is zeker wel vreugdeskap sluiten. Want na de oorlog, dan gingen ze wel eens uit mijn naam naar de evacuees in nou ja, Roermond of Venlo of met die mensen naar wij kwamen. Ja. Dus dat wie vaak wel in het water. Nou is er in het gemeentehuis van mijn naam is er een kunstwerk pleerst. Ja. Dat is een geschenk van de vlechtelingen uit Venlo. Ja. Dat is in de 50 jaren onthuld, onbeen. Ben je al erbij geweest? Nee. Nee? Nee. Maar jou wie toch, zeg maar een farmer van Ja. opvang van evacuees. Ze hebben me net uitnodigen. Daar zal je me stille trom gaan. Je weet dat het kunstwerk er is? Ja, ik heb het wel zien, ja. Ja. Wat vind je ervan dat ze jou daar nooit voor nodig hebben? Ja, dat weet ik net. Dat zie je me aan burgemeester denken. Ja. Toch wat raar, of net? Ja, ik vind het ook een beetje raar, want je de gemeente op zichzelf, de nijgemeente zijn, maar die er praktisch niks mee te staan, want die evacuees, die ben al gekomen onder een burgemeester en een gemeente hier, die Duits gezind weer. Ja, dat wie een NSB-burgemeester, hè? Ja. Ja. Maar ja, goed, je kreeg de opdracht van het gemeentebestuur en zo. En je verwacht je dat wanneer er een goed gemeentebestuur zit in de jaren na die oorlog, Ja. dat zien we naar de mensen die er daadwerkelijk wat ondien houden. Nee, maar dat is erg meer stille trom gaan. Ja. Als je nou waarom op zo'n periode, dan is het een verschrikkelijk langs koffelien zelfs. Maar hier je iets van tevreden, niet dat die operatie toch goed slag is?
Ja, ach ja, het wie je opdracht en dat we net, zoals ik al eerder zei, net altijd even makkelijk. Want wij moesten de meisken kwijt uit de school en de viendelingen, ja, die zitten op propvol, dus dat doet vaak moeilijkheden, hè? Ja. Ja, wie roeien met de riem die je hier. Ja, precies. Daar kwamen we op del. Ja. Goed. En dat je, ja, dankbaar werk, wat moet ik zeggen. De meesten die vaak zien, sommigen dat weer geweldig, maar ik enkel, dat jekken steeds. Hè. Ja. Het wie een comité van ontvangst, je ziet er dus net alleen nog in hoeveel mensen dienen dat jaar in aan? Nou, Ongeveer? ja, nou spreek ik al in als je mijn naam die in 12 verdeelt, hè. Die ene deel simmen gewoon naar de openbare scholen en horen naar de bijzondere scholen. Dat, ja, hoe volle, dat zoek ik net zeggen. Nee. En, ik denk een man of 4 er bij mij, dus die orenkant stond ik wel aan. Hè. Ja, de oren in en de orenkant, ik doe nog. Hè? Ja. Ja. Goed, meneer de Vries, mag ik jou hartelijk dankzij voor jouw bijdrage aan dit programma? Ja, Ontjen. ben je al tevreden? Jou ja? Tegen dank. Ja. Dag hoor. Doe. Dit is aflevering 20 van Net Verjeten. We praten jong dus over evacuatie. Jim hebben niet correct tegen de Vries jet. Dit in het comité van ontvangst van evacuatie. Het hier in mijn naam ietsje over de organisatie. Maar het geeft zelfs om mensen die rewienen om die evacuatie op te vangen. Een van die mensen wie mevrouw de Vries uit Bitgemolen. In februari 1944, mevrouw de Vries, toen kreeg je hem een kindertransport uit Vlaardingen. Een baan. Dan mag ik eerst even weten, hier in mijn naam ga je dus via de gemeente. Ja. Bij hem ga je vanuit het Toen kerken. we mede voor wat regelen daar. Ja, dus vanuit het kerken willen Ja. dat regelen. Ja. Ja. En je hebt zo van, ja dat willen wij wel. Ja. Je hebt er dus vrijwillig voor aanmeld. Ja. Ja, maar je krijgt ja dat mensen in mijn naam, daar willen ze min of meer... Nee, daar heer ik raabje op. Ja. Nee. Wie dat over het algemeen zijn in Bitgem, dat de mensen zijn spontaan van, dat doen wij wel? Beter dat ik net weet van al. Ja. Zal misschien wel eens nog een tussen zitten, hè, dat ze nee kregen, hè. Maar toen zit ik nou in Bitgem, nou zit ik helaas in Bitgem. Ja, nou in Bitgemolen, ja. Vanuit de hervormde kerken dus, een kindertransport. Dat wie echt een transport dat alleen nog maar bij een wien? Dat weet ik niet. Maar er ben toen wel zo wat bij in Bitgem gekomen. Ja. Kwam ik dus nooit verteld te groten bij wien. Maar ze zitten ek, hier zei ik krijgt, luizen op hollen. Maar het kwam net dat ze ook bij een smarrig van huis al kwam. Want het famke van huis, hier een hartstikke keurig kofferke met kleren, nachtkleren, daar heb ik hier niks aan. Nee. Dus ze had kregen van de oren bij als het ware, tot die stumpen zo lang onderwijs win. Ja, hoe lang wie ons onderwijs best, weet niet dat? Nee, dat weet ik niet Nee. meer, hè. Nee, die net zo vlot in die tijd, hè? Nee. In februari kwam zij bij hem. Wat wie het voor bij hem?
Een keurig gezin, begreep ik? Ja. Een groot gezin, maar een keurig gezin. En een famke van alle weer. Gezellig famke. Maar ja, hoe ben die famkes die uit de stad komen? Wij hier een voormanderij. En wij hier not zijn. Dan meest wel naar de Hardik. Wij wennen op Hardik. We wennen met mensen uit niet in dat bedrijf met een zoiets. Ja. En dan meest er wel heen, maar net op de wijn. Maar ja, het liep haar samen ooit daar. Dus ik heb mijn zoon eens naar vragen, die weer erbij. Hij zei, ze is voor op het tweede wijn zitten gang. We in twee wijn Marie Appels achter maar. Weet je wel? En is op het tweede zitten gang. Maar bij de kerk in Bedgem, dan gaat het de sabbatel op naar mijn naam, de Franse Lene. Ja. En toen had daar wennen wij door. En trok ze zijn waskoud hier, had ze gedacht, dan komen misschien bij tante langs. Dus toen liet ze haar er aangelezen. En dan kreeg ze de hele wijn Marie Appels oorheen. Ze weer op slagvoort. Ja. Ze 4 weken bij is geweest. 4 weken weer te krijgen bij je. Ja. Ja. Ze hier nou een mooi brief naar Hoogskreun, die had ik nog. Maar dat is toch een vreselijke situatie. Dat je een band van een oor hebt in een huis. Vreselijk. En dan gebeurt ze, de keer er zelf Vreselijk. niks aan doen zelfs. Nee, Maar dat is toch niet best, denk ik. vreselijk. Ja. Ik heb alles zijn. Ik doe nooit weer een van Noor in een huis. Nee, madame. Want het is iets vreselijks, ja. Ja. En in die tijd, met je net u tegen verliezen, toen we er echt een kisten te krijgen. En dat weer een van het geperst papier. En toen had mijn schoonheid bij de Koopmans, de timmerman, Seert Koopmans, de zoon, die had toen een kisten voor u maken. Dat famke. Dat al je naar Google het lanen kwam. He? Ja. Nou ja, te lanen, maar daar verzwargen waren. Weet je wel? Verzwargen waren, ja. En moest een graaf komen, moest later wel een stien op, kon de mij net betalen. Wie voor u zegt wel wat, hè? Maar om bericht bij mem te krijgen, dat weer nog het zwaarste. Want de isolinie weer dicht. En dan moest mem die bij je komen, dan wil ik je dat wel even vertellen. Ja. Mem en haar zuster bij je komen op een oude vrachtwagen onder de zeker appels. Ze had 2 dagen werk gehad. Na de 4e dag zouden ze weer ophalen worden, maar de man kwam net. Hij weer de volgende dag deze ketten onderwijs naar Greens, want dat wie een van de ondergrondse, weet je wel. Mem en haar zuster binnen hier toen een jaar in bed gebleven. Haar mem weer huishoudster bij Oene Raadsma, want is die vrouw weer voort. En de zuster weer aan werken bij Noor om een kast te verzinnen. Wij willen echt iets bewennen, dus wij konden ze ook altijd net haar. En het ging me goed keuren, want die man wil haar graag gaan. Ja. Die zuster die begon bij de Sietse zonder van te werken. En later is die zuster, Sjoel, hier nog wat spaargeld bij haar. Dat hier ze meegenomen van Rotterdam of van Vlaardingen hierheen toen. En toen had ze nog wat fiets gekocht hier, een kusjebaan. En toen is ze op die oude fiets, is ze toen de Iseline iepen weer, is ze op die oude fiets weer in de nacht. Bij nacht fietste ze weer op naar Rotterdam. Ja. Zij had kreeg ze gelegenheid om eindje verder te rijden met een rode cruiseauto. Echt een van de ondergrondse, weet je wel. Eén keer weer ze aanhouden, maar trots een mooi verhaal bedacht, mocht ze weer verder gaan. We hebben ze in bellen. Bij Rotterdam zakte haar oude fiets in elkaar. En met de fiets onder de arm is ze toen verder gegaan naar haar zuster, die in Rotterdam woonde. Maar de man van haar zuster weer echt oppakt. En toen weer die zuster die weer red, maar toen had ze die nacht bij de buren slipt. De dag daarna is ze met kennissen van die buren, met hinder en wijn, weer op naar Vlaardingen gegaan. Ja, curieuze reis. Maar die zuster die had je dus een jaar in West. De mem had je jaren De weg mem, en de ja. zuster even kwater. Even kwater, ja. Ja. Eh, Zo de mem weer huishoudster hier en dit moest eerst zien, komt die zuster wel weer te plak. ja. En later had ze mem erop hellen. Zijn famke, die had dus 4 weken bij hem in een huis Ja. geweest. Toch ga je hem nog contact met Ja, Is er hier iets, hè? altijd nog. Haar zuster zat het simmer naar bij haar bij Ja. West, Ja, ja. uit van huis. Ja, en die had juist naar mij bellen. Ja. En dat bleef ik zo. Ja. Ja. Nee, maar iets van zei ze, 4 weken, het wie een band, ja, er gebeurt dan misschien daar toch wel, dat het zo Ja, onroem maar- is. Terug dat zij je nog even weer bleven ben in Bedgem, kwam er een baan van u tussen ons. We hadden een hele tijd toen niks van me heet. En toen maakt het ben we weer maar aan de tag geroeid. Ja. En 4 weken het famke,
Kun je haar dan nou nog voor de geest krijgen? Ja. Ja, hè? Ja. Ik wel. Ja. Ja, wij hier zelf 2 jonkies. Dat, ik weet er ook wel wat gruts maken van mijn kinderhuis. Ja, Ja, toch heel zonde dat het zo aanrennen. vreselijk. Vreselijk, maar een pen te beschrijven, dat Nee. is verschrikkelijk. Nee. Dus ja, als die jonkie weer 4 weer, die zegt het gebeuren, dus man. En dan vergeet hij, nou ja, dat weer een baby. Maar dus man zat vanmiddag, nou, ik vergeet het mijn leven net weg. Nee, ik kan me voorstellen. Nee, Ja. vreselijk. Ja. Goed, ik schakel over naar het Nederlands. Want tegenover mij zit ook meneer Wiel Bouten, geboren op 27 december 1924. Ja, u bent dan zo'n evacuee. Dat klinkt misschien wat raar na 45 jaar, maar toen was u dat wel degelijk. U moest op 19 januari 1945 vluchten uit Venlo. In verband met een razzia. Kunt u omschrijven wat er op dat moment gebeurde in Venlo? Nou, 's morgens kwam de Duitse troepen, die zetten hele wijken af. En dan in ieder huis waar ze aankwamen, ging een soldaat met een geweer en de aanslag naar binnen. En het hele huis moest ontruimd worden. Maar we wisten al enkele maanden dat dit zou kunnen gebeuren, want de Duitsers hadden gelast om op vrijwillige basis te vertrekken uit Venlo. En er zijn 2 of 3 transporten voor ons, zijn vrijwillig vertrokken naar richting Duitsland, richting Gelderen. En die gingen dan met paarden en wagens en veel te voet. En die vertrokken dan over Duitsland naar de Achterhoek. Maar toen die 3 transporten vertrokken waren, had de rest niet veel zin meer om te gaan. Want wie gaat er graag van huis en haard? Ondanks dus dat er een frontgebied is, je bent het liefste thuis. Ja, ondanks die situatie? Ondanks die situatie ben je het liefste thuis, want dan voel je je veilig. Wij sliepen bijvoorbeeld met 50 mensen in een kelder. En ik heb net gehoord dat men had over die luizenbeweging. Het is heel begrijpelijk dat mensen die zich niet goed konden verzorgen, dit overkwam. Wij hadden het geluk dat we dus een heel aardig gezelschap hadden. Het waren allemaal heel gewone mensen, maar die zichzelf goed verzorgden. Onze eigen kelder die had op 26 november een voltreffer gehad, een granaat. En die was onbruikbaar en toen zaten we bij de buren. En het was heel normaal dat men zich dus ondanks alles toch veilig voelde, ondanks granaatvuur de hele dag. Ja. En op 3 december was Blerik bevrijd en dat Blerik is Venlo over de Maas. Dus 4 kilometer van ons vandaan, aan de andere kant van de Maas, zaten de Engelsen. Waar wij alle hoop op gevestigd hadden. Dus wij dachten iedere dag, want bijvoorbeeld met Sinterklaasdag dachten we dat we de tanks bij ons over de Kaldekerkerweg hoorden rijden. En dat bleek dat de Engelsen in Blerik aan de bomen luidsprekers bevestigd hadden. Met het geluid van rollende tanks die ze daar in Amerika opgenomen hadden. En daar hebben ze de Duitsers mee misleid. Dat ze dachten, wij trouwens ook, dat daar heel veel tanks aankwamen rollen. Dus wij zaten in de hoop dat die Engelsen zomaar zouden oversteken. Ja. Maar dit gebeurde niet. Ja. En wij zijn dus, 's morgens kwam die Duitser bij ons ook het huis in. En als we allemaal buiten waren, ging die man, die soldaat dus, het hele huis door of er zich niemand verstopt had. En dan werd die deur dichtgetrokken en dan werden we naar de straat gestuurd. En dan zat je met een paar 100 man. En dan werd je dus onder bewaking met de geweren rondom, zoals zich dat op de tv op het ogenblik wel eens vaker lieten zien. Dat ze bijvoorbeeld, neem de Joden, wegvoerden, maar dat is ons ook overkomen. En zo werden we dus naar Kaldekerken vervoerd, tot aan de knieën door de sneeuw. En in Kaldekerken, dat is een grensdorp. En dat was van bij ons thuis uit ongeveer 7 kilometer. Maar het ligt wel in Duitsland, hè? Kaldekerken ligt in Duitsland. Ja. Wij wonen vlak bij de grens. Hè? Ja, nee, maar ik bedoel, u ging richting Duitsland. Wij gingen, was niks anders, nee. Want aan de andere kant van de Maas zaten de Amerikanen, de Engelsen, de Canadezen, weet ik veel. Wist u waar u naartoe zou gaan? Wij wisten totaal niks, want wij vermoedden dat we ergens richting Polen gingen. Precies. Want wij hadden angst genoeg dat er ons van alles zou overkomen. En toen zijn we naar Kaldekerken gegaan en toen
werden we op het perron bij elkaar gedreven, als het ware, in de, ja, zeg maar stationsrestauratie, wat je toen kon noemen, wat ook zwaar beschadigd was door granaatvuur. En daar zijn we tot 's nachts 1 uur geweest. En 's nachts om 1 uur kwam er een trein met 2 rijtuigen en een hele hoop goederen bij ons. En daar werden we ingeperst, in die trein. En toen vertrok die, ik weet niet welke tijd, maar het zal wel een uur of 2, 3 zijn geweest. En toen gingen we richting Duitsland. U zegt, er werden erin geperst. Nou, volgeduwd, zoveel mogelijk erin. Bedoel ik? Ja, ik bedoel, de mensen werden verdeeld over... Ja, over te weinig wagons, laten we het zo zeggen. Ja, goed. Kan ik nu niet meer precies oordelen. Wij hadden het geluk, en dat moet ik even eerlijkheidshalve erbij te zeggen, dat wij in een tweede klas rijtuig zaten. Met onze familie. Ja. En dan had je dus alle zitplaatsen, die waren dik bezet. Waar 3 mensen zaten we met z'n 4, maar het zat. Ja. En toen werden we opgetrokken door die trein. En plotseling bij de dageraad stopte die trein. En toen bleken we te zitten in Krefeld-Urdingen. En midden op de strek, midden op de spoorbaan, stopte dat ding en de locomotief verdween. Nou, wij waren radeloos, want tijdens die dag werd het vliegveld van Krefeld gebombardeerd. En wij mochten niet uit de trein. Maar we gingen toch in de berm liggen, maar de soldaten die ons moesten begeleiden, die vluchtten een paar 100 meter ertussenuit. En die hebben dus... Ja, ze lieten ons niet weg, maar die waren zelf nog banger als wij. Ten gevolge van dat bombardement, dat hebben ze dus later in Venlo gehoord, dat er een Krefeld bombardement werd beweerd in Venlo toen, met de slechte verbindingen, dat die trein gebombardeerd zou zijn. Wat weer het gevolg had, dat in Venlo onze huizen bezoek kregen van heel veel mensen die dus niet weggegaan zijn, die ergens tussenuit gepiept waren. En er werd gezocht naar eten en kolen, wat heel normaal was, want er was geen eten, er waren geen kolen, er was niks. Dus die huizen werden, ja, noem het geplunderd, maar onderzocht. En toen zijn we dus, tegen de avond kwam die locomotief weer terug en die trok ons weer weg. En we wisten niks. De hele nacht doorgereden en op een gegeven moment stopte hij voor een station. Nou, wij waren benieuwd. Winterswijk. Nou, dat was alle hoop en glorie, hè. En toen hebben we dus in Winterswijk kwamen ze met manden met brood naar binnen. Maar eerst ze bij ons waren, was het brood op. Na oponthoud zijn we doorgegaan naar Zwolle. In Zwolle weer oponthoud en toen gingen we weer de andere kant op, maar blijkt dat in Zwolle dus een of ander keerpunt is. En toen kwamen we in Heerenveen. In Heerenveen moesten we eruit en er was een of ander restaurant of hotel, Groenewoud, wij weten zoiets dergelijks. En daar kregen we de eerste keer te eten. Oranjewoud zal het geweest zijn, denk ik. Het groende. Het groende, nou goed. En toen weer de trein in en toen wisten we nog niks, hè. En toen zijn we vervoerd naar Leeuwarden. In Leeuwarden gingen we naar de beurs. En op de bovenetage van de beurs werden we dus, kregen we een slaapgelegenheid. Maar die beurs die had een stenen vloer. En er was heel dun het stro gestrooid. Steenkoud, maar we konden slapen. Zondagsmorgens krijgen we dat verhaal weer van die luizen. Ja. Er waren heel veel mensen die dus zich niet konden verzorgen. En wij dachten een gewone dokterscontrole. Maar het bleek dus achteraf die luizencontrole te zijn. En de mensen die dit dan overkomen is, die moesten naar een bepaalde school voor ontsmetting. Maar wij hadden geluk met onze grote groep. Wij konden dus meteen naar de harmoniezaal. En in de harmoniezaal kregen we een heerlijke houten vloer om op te slapen. Dat was iets geweldigs. Lekker verwarmd. En we sliepen heerlijk. Zondagsmorgens gingen we weer op transport. En dan hadden ze platte wagens. En toen werden we vervoerd via Stiens naar Sint-Anna-parochie. We wisten toen ook nog niks, hoor. En in Sint-Anna-parochie werden we ontvangen in Noord-Eind, was dat, meen ik. Ja. Daar was een gymnastieklokaal. Ik heb straks nog even gaan kijken, maar het is er nog, dat lokaal.
En daar was heerlijk, heel dik het stro uitgestrooid. Want u was koud, hè? Het was koud die dag. Maar blief? Het was koud die dag. Het was met winter. En wij hebben dus daar heerlijk geslapen, een paar nachten. En toen zijn we dan later bij de mensen ondergebracht waar hele gezinnen uit elkaar gerukt werden. Maar ja, het was heel begrijpelijk. Ieder gezin kon maar een beperkt aantal personen herbergen. En zo kwamen we dus met 6 personen op 4 adressen terecht. Ja. Nou, was het niet zo gemakkelijk, heb ik begrepen in Sint-Anna-parochie. Want er gingen nogal wat rare verhalen rond van Limburgers. Klopt dat? Nou, het was zo. Dat is, ik beschouw het achteraf als een geweldige anekdote. Er schijnt toen in het, ja, het zal een of andere Leeuwarder krant of iets dergelijks zijn geweest, heeft een feuilleton gestaan. En dat feuilleton, dat handelde over de bokkenrijders. En dit is een verhaal van 200-300 jaar geleden. Want ik heb er zelf een paar boeken van. En ik heb ze ook gelezen naderhand om te weten wat het was. En die hadden tussen Maaseik in België, wat nu huidige België is. En wat 200-300 jaar terug bestond Nederland trouwens dan niet eens. Tenminste daar bij ons niet. En tussen Maaseik in België en Jülich in Duitsland was er een of andere bende die alle grote boeren uitkleden om het geld dan te verdelen onder de armen. Maar die roverhoofdmannen, blijkt uit deze boeken, dat waren de notarissen en dokters en dergelijke. Dus de notabelen van die streek, dat waren dus die roverhoofdmannen. En die plunderden die lui. En die hadden speciaal mensen voor een dienst om te plunderen en te brandschatten. Ja, maar op basis van zo'n oud verhaal werd u... En dat oud verhaal, dat hadden zij gelezen. En dus zodoende waren er verscheidene mensen die geen Limburgers wilden. Want ze hadden het verhaal van die bokkenrijders in hun hoofd. Ja. Klopt het verhaal dat er zelfs vergaderd is waarin de mensen uit Sint-Anna-parochie voor de keuzes zijn gesteld of je neemt NSB'ers uit Holland of je neemt deze Limburgers die hier zitten? Nou, het is zo, waar mijn ouders geëvacueerd waren, was familie van een zekere meneer Van Houten. Ulbe van Houten. Blief? Ulbe van Houten. Ja. Nou, ik ken hem niet persoonlijk. Maar ik heb van mijn ouders heel veel gehoord over. En hij schijnt familie te zijn geweest en die vertelde nog eens wat. En die zei toen, voordat ze dus die mensen gingen verdelen, waren er heel veel gezinnen die aan de hand daarvan dus niet durfden Limburgers te nemen. En toen heeft hij hun weten te overtuigen dat Limburgers ook normale mensen waren. En toen stelde hij hun voor de keuze of de Limburgse evacuees of de vluchtelingen uit Holland, maar dat waren NSB'ers. En toen moesten ze de keuze maken en toen hebben ze dan maar gezegd, ja dan maar de Limburgers. Dit is aflevering 20 van Net Vergeten. We praten hier over evacuees.
We hebben dat die Maarten de Vries, doet hij het haardonderwijzer van de Christelijke Legerschool in mijn naam. En in de studio zitten nog mevrouw Minke de Vries van Wieren uit Bitgemolen en Wiel Bouten van Venlo. Maar we hebben ook weer vrij ongewone mensen door, gewone mensen nou. Wat zij voelen, wat zij ervaren bij het onderwerp wat we het juurt oor hebben. Gewone mensen dus, oor evacuees. Ja, evacuees hebben wij persoonlijk toch niet gehad. Mijn broer, zijn vrouw met 3 meisjes, het hier, nou hoe lang is ze geweest? Oh ja, de hele hongerswinter dat ze in het het nooit, ik mag rust zeggen dat het leven redden, want dat had hij niet klaarkomen. En het was ook zo mooi, want hij zou komen, zij zou komen met 3 meisjes. En er waren 2. En ze had mij uit de auto, ze hadden met zo'n taxi, bij ze thuis gebracht maar. En toen hadden ze mij ook een korfje zo onder de arm gehouden. En we zijn bij ons in een huis en zei, nou, je hadden toch 3 meisjes die komen zouden. Ja, nou, zei ze, je hebt een onder de arm. Daar had ik niks in erg in, dat er in dat koffer, die was zo bestopt. En zo onder de weet ik wat er al handdoeken en luiers en weet ik het, wat er op dat wiegelaai of dat koffertje, dat reiswiegelaai, ik had er geen erg in. Maar dat weet je ook zeker, hè. Dan zijn we normaal, je kunt er rust uitkomen, want ja, hier gebeurt nooit wat. En verdorie, ze ben hier misschien een paar dagen en dan beschierden ze hier de gasfabriek. Nou, die kinderen die hadden het niet meer. Die schrokken wel zo, en dat werd tot zo vernietigd, alle mensen, maar het vertrouwen in ons, wat wij zo gegeven hadden, dat rekenen ze gewoon uit kwijt. Ze waren tot die leeftijd hadden ze, dat ze zeiden, ja, ze zeiden ook maar wat. We beleven hier nooit wat. En nou, ze schrokken er ook naar. We hadden er achter in de blijk, weet ik wel. En dat hoorde ook Island, hoor, die grote vliegtuigen hierover te razen en dan daar op die boot schieten daar. Maar dan maak je een rare, ja, dan sla je een raar figuur. Ja, het was zo, wij zouden afhankelijk omdat wij een gezin hadden met kleine kinderen. Zeiden ze eerst, nou, je hoeft geen evacuees. Maar op een gegeven moment, toen waren er 2 over en toen kwamen ze bij ons dat we zeiden, nou, laat ze maar komen. Wij kregen een man en een vrouw kregen wij uit Arnhem. Maar ja, dat was niet zo gelukkig geslaagd, want daar hebben wij weinig plezier aan beleefd. Ik kan wel zeggen, een hoop verdriet hij weer aan had. Dat hij ben ook na een bepaalde tijd weer omgaan. Maar er was er op ouders hier ook een man, die kwam uit Nijmegen, Malden, daar. En die kon niet weer naar huis komen, want het was een man die een hoop studeerde. En toen had hij in Amsterdam bezig om een boek te lezen, een boek dat dan niet uitgeleend worden mag. En toen op een omreis, toen kwam de inval uit het zuiden. Toen kon hij niet meer naar het zuiden komen over de rivier. Daartoe kwam hij met de evacuees, kwam hij hier naar het noorden. Toen hij eerst bij andere mensen geweest. Maar ja, dat was op reis dat gewoon zo jammer verliep dat toen op een gegeven moment, toen zeiden ze nou, toen wij dan die 2 evacuees kwijt waren, dat hij met zijn speeltje voor de deur stond. En toen is die bij ons gekomen en die is ook tot het eind van de oorlog is die bij ons gebleven. En daar hebben wij een hoop plezier aan beleefd. In het huis vol, wat dat betreft. Ja, en familie. Ja. Maar ja, daar waren net over zo'n jongen, ja, die moesten komen. Nou, toen was ik het genoeg. En eten genoeg, ja, maar ze waren op platteland, hè. En men had die weer directeur van de zuivelfabriek. En dan moesten die boeren zout hebben voor het slachtje. En dan haalden ze dat bij pa waai, maar dan doen ze net zonder een stuk vlees te komen. Dus je, zo komt dat. Nou ja, en de verwarming, ja, dat ging weer al van de fabriek. We waren in een zeer bevoorrechte positie wat dat betrof. Hier lang lucht, totdat de fabriek draaien moest. Hè. Daardoor van mij, ja, daarom koort ik alle keren. Nou, moet we nou fleuren, ja, dat is nooit, wie dat een bezwier. Het kon nou al. Het kon gauw, zo. Daar weet ik eigenlijk niks van. Even kies net. Ben je wel? Want er kwamen allebei de keer nou wel aardig wat bijen. Nou op deze dwarpen. Maar dat wie ik al eerder georganiseerd. Al ik door wat instantie, dat weet ik eigenlijk net. Maar dat wie wel georganiseerd.
Nou, de tweede keer vreeg ik omdat wij boeten uitwennen, zo liets mogelijk, omdat het wat beter bij je eigen paste. Maar ze weer wel wat ouder. Maar die famkes heb ik altijd heel goed vinden kennen te geren. Ze heb ik dat jonkie weer toen, nou, dat weer een wervel went. Een drok, heel drok jonkie weer het dan. En die ene kwam uit Amsterdam en de andere uit Rotterdam. Die had hele huishouding had en mem. En ze waren nog vijf en dat bij en alle buurs in Engeland west. En haar hart is dan na 4 weken overleden. Die hongeroedeem en TBC en alle die laat in Engeland op het kerkhof. Maar de timmerman had een kist daarvoor hem in was spikkeren. Mijn man en nog een oor en die dekking van die bijen hier hebben de huizenlaars was in Engeland om centen om die man op het kerkhof te krijgen. En dat is zo leuk dat we zo volle geld ik kon nog stingen voor op graaf. Die mensen die hier zo, hoe mag ik het zeggen, ze zo'n honger houden. Ze eten daarna wat blomballen in Amsterdam, dat wij ons nooit voorstellen kunnen hebben, wat dat weer. En zoek bieden, maar ja, die willen direct net wat opschatten. Een aantal gedachten van gewone burgers door en gewone burgers nou over de term evacuees en de herinneringen die daar onver zitten. Mevrouw de Vries, ik wil even met jou verder praten nog over de situatie. Krijgt heel zo van ja, het is natuurlijk verschrikkelijk moeilijk voor jou best om zeg maar een band te verliezen dat je nog maar 4 weken in huis hebben. Het weer nog erger, nog slimmer. Voor die mem en die mem. zuster. Ja. Want die had 2 dagen onderwijs geweest. Maar die auto tussen die rappelt zeggen. Kleden door en rennen. Dan moesten ze over de grens smokkelen worden. Ja. Hier over de grens met je rennen smokkelen worden. Ja. Dat weer verschrikkelijk. Ze binnen aangekomen bij Ringje op Leeuwenzeel. En die hebben haar eerst keer maken. Toen hebben wij de begrafenis dat horen daar is dat uitsteld. Dan winnen ze net thuis staat om daarbij te werken. Dan hebben we dat uitsteld. En dat is van die mensen een hele opgave. Ja. Maar wat de illusie betreft, daar werd ik eigenlijk een beetje koud van als ze dan in zo'n gebouw bracht. Want bij ons, ik weet niet hoe het ooit niet bed gebracht, maar bij ons, dan deden we het maar jongens Ismar met petrolie. Dan kwam er een witte doek over de holle. En dan had de petrolie dan op weer, het krap weer, dan deden we het maar jachtwetter. Maar we kregen ze eruit. Maar jachtwetter? Ja, jachtwetter nemen we dat in die tijd. Wat is dat? Nou, dat is speciaal voor de lus. Ik leer het er nou wel eens, ja. Ja. Maar ze hebben ze er toen uitgekregen. Ja, ze Er willen... de zuster had het dus wel, de wiekzuster zei het dus wel. En die had in het begin geholpen, want toen ik met haar aan de gang weer, toen kreeg ze zelf weg. Dus dan hielp zuster mij om petrolie erin te smaken. En toen je bij Mario een doekje erop. Maar ze zitten eronder. Ja. Maar trots munnen die niet blijven zitten, begreep je wel? Dus dan winnen ze er voort net uit, ja. Nee. Je zei kreeg, de begrafenis moest uitgesteld worden, maar die mensen konden dat net om. Nee. Dat is natuurlijk echt verschrikkelijk. Dat, Vreselijk. Eerst het bericht dat je dochter verstoren is, dan, dan de moeilijke reis en dan de confrontatie uiteindelijk. Hè? Ja. Die mem had hier ongelukkig dat famkebuis verlezen, hier een maal verlezen, hij is kwaadzoon en je weet wel, die hoorde jongen werk nog oppakt. Later kwam die dag erbij, dus de verdronken nog 2 bijen in het sleer bij het voetbalveld werd zo wennen, 2 baby's. Zo'n vrouw had wat mooi maken. Ja, inderdaad. Even, maar dus van het ook wel zijn, want wij dan het kacheltje ontditten zien winnen, zo'n licht spatkacheltje. En dan gingen we de generator aan te zitten, zei wat denken wat weer dat, maar dan stoken we dan de auto's mee, hè, en dan stoken we weg in dat kacheltje. En dan winnen we ontditten zien. En dan stier ze ervoor en zei ze, oh, tante wat lekker, hebt u aardappelen, wij hebben bloemballen en suikerbieten. Ja, precies. Dat moet je vrij houden. Precies. Ja, qua voeding wie het je natuurlijk nog heel goed, hè? Dat is, wij je alles wel. Je hebt geen honger. Nee, ik kom wel slaagt zien. Ja. Skip, vlees weer makkelijk. Ja, precies. Meneer Bouten, u bent gearriveerd in Sint-Annebroek, laten we het zo maar even noemen. Een paar dagen dus in die gymnastiekschaal, goede herinneringen aan. U moest dus naar een gezin toe. Daar had u zelf geen zeggenschap over, denk ik. U werd zomaar ergens geplaatst, denk ik. We werden gewoon toegewezen. We kregen gewoon adres, daar moet je naartoe. En of de mensen het goed vonden of niet, je moest er naartoe. En voor ons was het verder geen probleem, want wij waren na al die ellende. We hadden 4 maanden in het frontgebied gezeten.
En we waren blij dat we eindelijk eens, we waren liever thuis gebleven, maar dat we dus onderdak kregen na die onzekerheid van die reis. En we wisten helemaal niet waar we terecht kwamen. En nou goed, wij zijn dus bij mensen dus ondergebracht. En we moesten het gewoon accepteren. Ik bedoel, daar praktiseerde men ook helemaal niet over. Want je was gewoon, zeg maar, dankbaar. Ja, maar het eerste gezin waar u kwam was niet een succes. Wat blief? Het eerste gezin waar u kwam was niet zo'n succes. Nou, je kunt alles afkammen. Laat het me na 45 jaar een beetje relativeren. Hè? En niet de mensen de grond intrappen. Ja, want ik ben er geweest tot aan de bevrijding. Hè? Maar om nou te zeggen van heerlijk, nee. Ik had gezworen toen ik uit Friesland naar huis ging, nooit meer terug. Maar ik ben na de bevrijding, heb ik eerst 3 dagen gezworven en in het stro geslapen bij de weduwe Wieldsma op het zuideinde in de schuur. Toen ben ik bij Siep de Koe geweest. En daar kon ik overnachten, maar die had liever dat ik dus een goed adres zocht. En toen zei meneer Piet Lont, de oude heer Piet Lont, Wiel, hoe zit dat met jou? Heb je nu een goed adres? Ik zei, ik moet een ander zoeken, want die mensen hebben hun ruimte ook nodig. Wel, drommelt, zegt hij, voor die korte tijd dat jullie nog hier zijn, kom maar bij mij. Nou, die man die had zelf een groot gezin. Met een tante in huis en een broertje van mij in huis. En daar kwam ik dan ook nog bij. En die tijd dat ik daar ben geweest, heeft alles goed gemaakt wat me voor die tijd eigenlijk tegenviel. Ja. Kijk, ik wil, nogmaals, ik wil niemand de grond in trappen. Nee, daar gaat ik wil niemand kwetsen. Daar gaat het mij ook niet om, maar ik wil er maar mee zeggen, en ik heb dat de heer De Vries aan het begin van de uitzending gevraagd. Er komen wildvreemde mensen bij elkaar in een gedwongen situatie. Ja, dan kun je natuurlijk niet verwachten dat het ook altijd maar goed is. Nou, het is zo, wij zijn dus bij die mensen ondergebracht. En ja, we hebben onze tijd volgemaakt daar. Laat het me dan heel voorzichtig uitdrukken. Ja, maar werd u vijandig bejegend? Nee, helemaal niet. Was het dat maar, dan had je je kunnen verweren. Maar moeilijk. Oppervlakkig leek het goed, hè? Maar een mentaliteit van sommige lui is dan, waar wij dus ergens, liever niet over praten. Oké. Maar die tijd bij Piet Lont heeft zoveel goed gemaakt, dat ik na die tijd met de familie Lont, en dat mag rustig gezegd worden, de fijnste relaties heb onderhouden en nog heel dik bevriend zijn. Niettemin dat er eentje dus in Sint Anne woont, de ander woont in Emmeloord enzovoorts. En als er iets aan de hand is, dan horen wij het van elkaar, in lief en leed. Bijvoorbeeld, ik weet dat meneer Lont, mevrouw Lont, de zoon Jan met zijn vrouw ietsjes in Almelo overleden in de loop van de tijd. Daar zijn we allemaal, ook tijdens die moeilijke tijden van Venlo uit, heen gegaan. En als er iets vrolijks is bij ons bijvoorbeeld, ik was 25 jaar getrouwd kort geleden, of een paar jaar terug. En toen had ik dus bijvoorbeeld Jacob uitgenodigd, maar op Jacob zijn bruiloft, zijn zilverbruiloft, ben ik ook geweest. Ik bedoel, over en weer. Hele fijne relaties. Tot op de dag van vandaag. Tot op de dag van vandaag. Want ik ben toevallig vandaag weer bij Rijnderland geweest in Sint Anne. Daar heb ik dus, ik wist dat ik hier moest zijn. En vanmiddag zijn we extra 3 uur eerder in Sint Anna gekomen om daar even goeiedag te zeggen. Ja. En de vriendschap gaande te houden. Laat me het voor dan zo uitdrukken. Ja, precies. Nog even toch terug naar die tijd. U bent vluchteling. U bent verdreven van huis en haard. U komt terecht in een omgeving waar u helemaal niemand kent, niks kent. Dat is al niet leuk, denk ik. Dan heb je ook nog eens een keer je huis daar in Venlo, waarvan je denkt, hoe zou het komen? Hebt u dat bewust over nagedacht? Van, hoe moet het komen? Wij wisten dus dat er heel veel granaatvuur was. En tot de dag van de bevrijding wisten we niks. Maar op 16 april, meen ik dat het was,
is Sint-Anna bevrijd. En toen werden we bevrijd door 3 of 4 Canadese tanks. Laat op een van die tanks een vriend van mij zitten bij ons uit de straat. Die was als stoottroeper ingedeeld bij die Canadezen. En die kon ons vertellen dat er niks aan de hand was aan ons huis, dat er nog helemaal stond. Ja. En deze man heeft dus onze adressen doorgegeven naar de familie. En de familie zowel in Venlo en mijn moeders familie zat in Zuid-Limburg. Die hebben direct Rode Kruisberichten gestuurd van jullie woning wordt bewaakt. Nu schijnt die familie, die dus mijn familie zat in Sittard en Venlo, onder elkaar afspraken gemaakt te hebben dat doorlopend iemand, na de bevrijding dus, in ons huis aanwezig was. En ik was de eerste die thuis kwam. En, wanneer was dat? Wanneer bent u teruggegaan? Dat was ongeveer 16 mei. 16 mei, ja. Mijn ouders zijn 16 juni pas gegaan. Ja. Maar ik was bij de familie Lond geëvacueerd. En daar hadden ze een oude Chevrolet onder het stro uitgehaald. En die was een keer naar Leeuwarden op en neer gegaan. Die had 9 liter smeerolie gebruikt. Dus geen diesel, maar smeerolie. En toen moest die motor gereviseerd worden. En aangezien ik vroeger automonteur was, heb ik die motor mee uit elkaar gehaald. Ze hebben wij naar Leeuwarden gebracht op een fietskarretje. En daar werd die gereviseerd in de garage van Militair Gezag. En in dat tijd hebben wij dus met de jongens van Lond, dat was Dirk Lond en Sibring de Koe en een paar van die mensen, hebben we de oude gasinstallatie gesloopt die er nog op zat. En voorbereid. En toen de motor kwam, hebben we die samen ingebouwd. Hè? En toen hebben zij hem laten afstellen door een echte monteur, laat maar zeggen. En toen hadden we de afspraak gemaakt, Sibring de Koe met Dirk Lond, dat waren de chauffeurs van die wagen, die zouden naar het zuiden, naar Nijmegen rijden om kolen op te halen. Maar dan namen ze van hieruit aardappelen mee. En de eerste reis maakten ze alleen en dan konden ze op de tweede reis zien hoe ze mij moesten verstoppen. Ja, ja. En toen ben ik dus, toen zij de eerste reis gemaakt hadden, moest ik 's morgens, zanderdaags, heel vroeg in de garage zijn. En ik was iedere dag op het evacuatiebureau of we niet terug mochten. En er was een ambtenaar die zat daar. En nee, dat mocht niet. En omdat wij 5 jaar dus onder de knoet gezeten hadden, geloofde je in ambtenaren. Ja, kunt u het verhaal kort maken, want we lopen aan het eind van de uitzending. Toen ik 's morgens daar binnenkwam, verbaasde mij, die ambtenaar stond in de garage. Die was ook op de vlucht. En die had gezegd, hij woonde in Huizen, maar dat was Huizen bij Arnhem. En toen zijn we samen achter die vrachtwagen naar Nijmegen gegaan. Nou, dat was 16 mei 1945. 1945. Ja, het is nu 2,5 minuut voor 7 en wij kijken nog even terug op deze uitzending in dichtvorm. In techte regen stremmen ja de wegen. 4 uit de baan de contraien waai. Een witte vlaggen liek een vraag omhegen. Ja namen enkelt, get het libben mij. De jest wien goeld onleier in het toeken. Wer is van deze nere reis de ein? In lette schimmer skaat je bjemmen als spoken. De lietse been has het te sliepen lijn. O, sa van hoes en hiem, van wat je bint verlitten, betinken ja toen wisse meeskelat, en bloot als goede treest het wondere witten. Ja vielen ja jit nee sanai on God. We binnen de trog, dit weer aflevering 20 van Net Verjette. We praten nu over evacuees. U stank gaat uit naar mevrouw Minke de Vries van Wieren van Bitgemolen, de heer Wiel Bouten van Venlo en de heer Tere de Vries van het Jereveen. Na een week aflevering 21. We praten dan over ontregeling van het duistig leven. Plunderen, vadderingen en diefstal. Na een week dus, om 6 uur bij Radio 1 horen. Net Verjette. Wilt u na deze uitzending met iemand praten, maar kunt u of wilt u dat niet met iemand uit uw eigen omgeving? Dan kunt u bellen met de SOS Telefonische Hulpdienst.
U hoeft uw naam niet te noemen. Aan de telefoon zit een vrijwilliger die naar u wil luisteren. Het telefoonnummer is 058 13 20 00 en is dag en nacht bereikbaar. Wilt u per se met een vrouw praten, dan kunt u bellen naar de vrouwentelefoon. Dit nummer is 058 13 33 00. Dit is Radio Eenhoorn via de kabel op 94.1 op het beeld, 96.1 in Minaldum en via de ether op 107.5 megahertz.